Welcome, Scorpionnetje. Alright, Scorpionnetje, wat het gebeurt hier in deze week is dat heel veel van jullie Scorpionnetje vrede. Sommige van jullie Scorpionnetje, family member that was in the ziekenhuis is komt out. This week is a week over onderzoek. Misschien jullie Scorpionnetje moeten naar de ziekenhuis voor some soort van onderzoek. Met je gezondheid en het gaat best wel goed, oké? Een familielid dat is in de ziekenhuis, maak geen zorgen. Deze familielid gaat beter voelen en dit is goed, oké? Verdriet, helemaal verdriet. Er is verdriet, some sort of en heel veel van jullie gaat echt some sort of test of zo in of physiotherapy or so, oké? Nou, nummer 66 is de energy frequency van de week. Mensen gaan nou recognize dat a seer person is degene dat zit mensen te helpen om vergunning aan te vragen. Een stiermensen was betaald onder de tafel. Een groot ontplofte moment voor een ram. Mensen nou verdriet voor een ram. De geheim van een ram is nou uit. Jullie Scorpion hebben nou een ram opgegeven en vertel wat een ram heeft gedaan. Mensen nou zit een groot onderzoek om te doen, omdat jullie Scorpion vertellen hoe een Leo heeft some sort of a reisdocument gekregen. Mensen vertellen dat een ram en een Leo, dat je hebt een ram betalen om some sort of a aanvragen te doen voor jou, om some sort of a reisdocument te krijgen. Dan mensen recognize heleboel geld, a bank financial institution now recognize dat heleboel geld is either voor mensen of een tweeling en een kreef of heleboel geld genomen. Nou mensen gaan nou op te komen dat een stier heeft heleboel geld aan een tweeling en een kreef gegeven en die gaat de geld even terug gaan brengen. Mensen recognize dat een ram was degene dat heeft some soort van vergunning aangevraagd met de naam en informatie van een dode Pisces, Cancer, Scorpion. Mensen krijgen en nou op te komen dat een ram was achter some soort van aanvrager en doet als even dat hij of zij was de moeder van een dood vis. En mensen recognize dat this dood visvrouw is niet connected met jullie ram. Een groot onderzoek wordt aangevraagd omdat deze groot onderzoek is dat mensen een authority recognize door een Scorpion te pakken. Een Scorpion vertelt dat hij of zij het onder de tafel betaald om een Leo some sort of a reisdocument te krijgen en vertellen wie hij heeft daar gevraagd. Geheim, heel veel geheim van een kreefvrouw komt nou even boven water. Een kreefvrouw gaat nou achterkomen de geheim van wat zijn moeder had of zo. Mensen nou recognize dat en mensen hebben zoiets als some sort of geheim en mensen nou zitten een onderzoek bij een tweelingman en zijn vrouw uit te zoeken en recognize dat deze tweelingman en zijn vrouw hebben heleboel geheim. Je grootste vijand wordt een ram, omdat deze ram wordt ontslagen, omdat mensen recognize dat deze ram zat bezig met dingen dat was niet van toepassing en conflicts, omdat deze ram creëert some sort of geheim contractual overeenkomst en mensen krijgen nou om te recognize de leugens en deceptiveness van een ram en een kreefvrouw en wat deze mensen heeft gedaan. De contractual overeenkomst of een dood visvrouw wordt gebalanceerd uit en wordt geblokkeerd. Mensen gaan zorgen dat deze informatie wordt geblokkeerd vanwege dat mensen recognize dat deze persoon informatie was verkocht aan de highest bidder en was gebruikt en heel veel mensen hadden contractual overeenkomst dat was creëerd. Mensen gaan echt een ram keihard aanpakken, een ram en zijn vrouw, dat is een kreef. Mensen gaan ze keihard aanpakken omdat mensen gaan naar achter komen dat deze ram
en zijn vrouw. En there's een jonge ram en there's een oude kreefvrouw. Dat mensen, ik heb moeder-dochter, maar dit is meer zo. Het says mensen gaan recognize dat deze twee hebben één op één buik en hebben dingen gedaan dat was niet door de bocht om iemand anders informatie te gebruiken om vergoeding aan te vragen voor mensen. Mensen gaan nou recognize de haat van deze twee vrouwen en gaat echt, zoals mensen in authority gaat zeggen, nee, dit gaat nooit meer gebeuren. En zoals die gaat echt keihard deze twee vrouwen aanpakken voor wat ze heeft gedaan. Jullie Scorpion man gaat nou vertellen, en ik zie dat een man gaat jullie Scorpion man en je vrouw en de corporation helpen uit some soort van grote problematieke situatie. Mensen nou recognize hoe een Leo is teruggekomen in Nederland. Deze Leo is nou pissed off. Deze Leo wordt je grootste vijand, maar er is een situatie dat mensen in authority recognize dat er ram en deze Leo had heel veel geheim houden waar die creëer contractual agreement dat was niet gebaseerd op feit. Ik kreefvrouw gaat nou recognize dat want ik kreefvrouw gaat nou recognize dat er was heel veel geheim houden around some sort of a contractual overeenkomst en mensen gaan nou recognize dat een weeskal niet de waarheid gesproken. Mensen nou recognize dat een weeskal samen met een ram en een leeuw creëert een heleboel chaos. En nou mensen is nou van op de hoogte en het is zoals als mensen recognize Jezus. Weet je, waarom hebben de mensen deze dingen gedaan? Het is onmogelijk wat deze mensen hebben gedaan en hoe is het echt niet gezien. De geheim tussen jullie oude man, 50 jaar en ouder en je vrouw komt nou uit. Er is heel veel conflicts over some sort of a auto delen voor heel veel conflicts over some sort of a rise en het tower moment komt voor een ram en een tweelingman. Mensen recognize dat deze tweelingman had geholpen een kreefvrouw om some sort of a vergunning te krijgen en mensen gaat even een watervrouw even aangepakt omdat mensen recognize de geheim van een waterman en vrouw. Dus zieke mensen, ik zie dat een verbetering komt voor zieke mensen en ik zie dat een vrouw, deze situatie met de vrouw, mensen gaan nou achterkomen hoe een kreefvrouw creëert heel veel chaos voor jullie Scorpion. En jullie Scorpion gaat nou recognize als deze vrouw was je vrouw of wie deze persoon was. Ik zie dat mensen gaan nou recognize wat een kreefvrouw heeft gedaan en de chaos deze kreefvrouw heeft gecreëerd. Dus Scorpion, misschien dit is je moeder, je oma, het kan een zus zijn, maar het is een kreefperson. Mensen gaan nou echt achterkomen wat deze kreefperson heeft gedaan en hoe deze kreefperson creëert zoveel chaos in een corporation institution. Dus een mens gaat even achterkomen dat heel veel geld, er is iets met heel veel geld, want geld, 6 of Pentacles is over de stier en heel veel geld dat de stier heeft gekregen. En er is een situatie waar een man gaat vertellen dat een stier en een tweeling een man in een corporation institution creëer geheim contractual overeenkomsten. Mensen nou recognize de geheim van een stier en hoe een stier verdient heleboel geld door falte contractual overeenkomst, double contractual overeenkomst voor mensen te creëren en verdient daarvan. Namaste.